ambiente, nos ambiente. Sigur. Canta malo, passa bom. Nós também comida criollo. Vamos escolher ou galinha, ou carne estobá. Anto também tem passa palo, boca dushi. Turcos, nós cosna completo boy. Dag, solamente nos precisa pedir. Boer. Agora sim, custa completo mencionar. Deus toma nota. 8 de maio, de 2 horas para 6 horas, maneira para me arriba flyer na Hoogvliet e adres te poni. Ato se não tem favor, esse nota problema. A sombra bota barra na metro, Zalmplatz, 1 minuto para cá nacional, até Baiega, mané bombocati. Dus toma nota. 25 euro só para entrada, até 7 inclui boa comida, criollo, maneira nossa gusta. Dus bem passa moederdag, de ambiente, nosso ambiente, até prometo me novidade. Também tem 3 prêmios. É mama de mais livre, bom, of é mama perfeito. Abo te decidir quem tá bom mama para abo. Dus, vem com amiga. Se botar também que vem me encanta, e também pode. Dus, até meu número de telefone, River Flyer, llama, reservar bocate, para sombra, começar. Lugar, tá limitado. Vai para a banqueta for, para sua etabaita, tremendo. Então, não sei como se, mas não, já cerca. Seguro. Kami bermain super cerca. De 8 de maio na. Amitei. Botam betei. Hey Shonan, Awe Pica, Páscoa de Ressurreição. Nós temos um programa diferente, um programa especial. Awe nos nota live, um programa gravar. Awe Pica, abai Gaia nandi Rotterdam. Pa sombra, mi tava curioso, pa pontra, Kiko Páscoa grande, Páscoa Ressurreição, significa pavo. Awel, laganos, ban check esaki, junto comi, Kiko opiniona di henena con nos abonader entrevistana, Kiko na opinion ta riba e Páscoa grande aqui. E promesso então senhora Sandra, laganos mawak, su fragment. Mevrouw, goedendag. Wat is uw naam? Sandra, welkom. Ik heb een bijzondere vraag. Wat betekent Pasen voor u? Pasen voor mij betekent heel veel. Ja. Ik kom uit een christelijk gezin. Ja. Dus vanuit dat stukje heb ik altijd wel Pasen.
doel van Pasen mee. Dus ja, Doet je het wel qua zogenaamd christelijk gedeelte wat je zegt? niet thuis meer. Ik ben daar niet in gaan bewegen, maar ja, ik werk bij een christelijke instelling. Daar zijn we echt actief mee bezig, al wekenlang bezig met het thema Pasen. Ja. Dus vanuit dat is het toch ook alweer christelijk. Maar ik moet zeggen, de laatste jaren vind ik het ook gewoon erg leuk dat er paashazen zijn en heerlijke chocolade. En dat vind ik ook echt mooi en leuk dat het er is. Het wordt aangekleed op die manier. Maar Pasen zelf, voor mij is toch wel de dood van Jezus en de opstanding. Oké. Het feest. Het feest. Ja. Ja. Oké. Maar vindt u niet dat Pasen is te commercieel geworden? Of vindt u van niet? Of hangt van de persoon zelf? Ja, alle feesten zijn commercieel geworden tegenwoordig. Dat klopt. Ja, in die zin. Ja, ik kan er van alles van vinden, maar wat ik net al zei, ik vind het allebei wel mooi en leuk. Dat er overal in de etalages gezelligheid is van de lente. Ik krijg hoop, zin in gezelligheid. En hopen voor een mooi weer. Ja, dat zeker. Dat is altijd de hoop in Nederland. Dankjewel voor meedoen. Ja, graag gedaan. Sì, Shona. Manera nossa mira, Sandra. Sandra alanta cristiano. E sa che significa e Pasco grandi, pero Sandra ta goza di turdos. Tanto di Pasas e sa que Cristo amor na cruz e ressuscita Pasco grandi. Pero eta admiti que eta hasi masha tiki kesaki. Ja, a trove non sai essa opinion di e persona aqui. Laga-nos bango pa het tweede fragment. Antoshonan tuma nota. Pa sombra Eshon aqui Milton anjedens qual kusukasa. Escucha bom, laga-nos bampe. Tabaya. Meneer, wat is uw naam? Meerberg Milton. Oké. Mijn vraag aan u is, wat betekent Pasen voor u? Pasen. Ja. Als ik zo terug kan in de tijd, is het de dag waarop de opstanding. Ik ben christen, dus de opstanding. Ja. De opstanding van Ja. Maar doet u wat met Pasen thuis? Ja, lekker eten met de familie. Iedereen denkt meteen aan eten. Dus u gaat niet naar de kerk en... Milton! Eva. Nee, kan niet. Je hebt je eigen geloof. Gaat niemand aan dat je niet naar de kerk gaat. En ik ben geen jaren naar de Jij kerk hoeft niet te geweest. zeggen dat je aan mensen te zeggen dat je naar Nee, dat is je vanuit goed. Suriname. Dankjewel voor je tijd. Sí, como está je fragment? Amare mi morto. Sobre Señora de Zundra. Te feturendo su cuenta como no te vai misa of laga. Esta vaina. Pero a trove, bota mira ku. Zeker Milton dan met a Christian, pero eta hasi. Tiki kesaki. Ato, ja, ela hanyele de panho pa sombra. Senhora da Zundra, e timpura, com Kiko, e não estava aqui para Milton, dando sua entrevista, dando sua opinião. Bienvenido a su botánica El Gran Poder. Usted que necesita más informaciones sobre las piedras, aquí le tengo diferentes tipos de libros en inglés y en español.
También puede conseguir con nosotros lo que son sus aceites esotéricos, perfumes, baños, B-Rogue. Tenemos una amplia variedad de lo que son velones, atributo para la santería. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. Welcome to 5999 Cargo NL, where our services meets your expectations. With a smile. We make it easy to transport your package. Our agents are gladly to help you send your goods to the next destinations. The USA, Aruba, Bonaire, Curacao, Sint Maarten, Suriname, Venezuela, Colombia, Panama, Dominican Republic, and in the second quarter of 2022, Jamaica. Get informed. Call our hubs for information. Shop online. And make use of our shop, drop, and ship services. Send goods. And call us for a pickup appointment. Call us on 0488235999 or visit our website www.5999cargo.nl. 5999 Cargo. For all your cargo needs. Ana. Wadurato. May algum coisa que nós temos que wak nang. Pode dar me wak aqui? Wak quanto recibo aqui? Aqui não tá me tá contrato em firma de El Senhorial. Manem tá mir aqui, tá no El Senhorial e tava aqui para regulação inteiro. Kuta assim que você Santa Guarda, vai El Senhorial. El Senhorial. Mas por 30 anos ta sirve na momento nang di mais difícil. Para mais informação por llama na 462-8888. Como vai? Vai, Hopi, bom. Tremendo serviço. Me puedo comprender de como eles cobram, senhor. Você quer receber aviso de morto? Turcos te regla. Que alderawo? Turcos te regla. Arregla com o pastor? Lagame circular com o bolso. Com esse serviço e atenção que nós a receber na El Senhorial, nós não me preocupar com nada. Passou na El Senhorial, Turcos tá que da regla. Duna você querer inteiro digno. Awel, Shonan, laga-nos vai para esse 3 fragmento com uma senhora Juliana. Até nosso prove. Chão conta nome. Juliana. Juliana conta vai. Ouve bom. Juliana me pergunta para você. Páscoa grande, o que nós chamamos aqui na Holanda passa. O que significa Páscoa? Para mim significa hopicos. Sempre nossa vida tem família. E assim nós queda feira por sombra para nós é belangrijk para feira tem família. Que você está feira tem família? Nós estamos comendo junto na mesa, nós estamos lá muito buscar eitjes e por de resto ja de hele dag samen met elkaar zijn, né? Ok. En tot die ene dat is die naar paas aan? Nee. De kinderen zijn al groot, dus dat hoeft dan niet. Maar wij vinden het leuk om die kinderen eitjes te laten zoeken en zo, dat is wel. Ok. Ja. Maar de riba e party você te celebrar Pasen, então e party bambisa religioso? Religioso não, nós só bij missa que zijn dat niet. Pero nós também na casa gewoon in groep met de family. Sim. Okay. Então não deve ser Páscoa grande, porque o Cristo a ressuscitar. Sim. Então, ja, dat is een party religioso. Sim, ok. Nee, dat doen wij niet. Oh, oké. Ja. Maar je dankie. Sim. Wat doe mee? En tot sintonizar Pica Talk Show. Dankie. Mas je dankie mesmo. Bom, dankie. Okay. Maneira botamira. Juliana não tá bij missa. Juliana tá querendo dinge pashas. Dinge pas eitje, busca webo, cultura cena, gezellig na casa, come com família, etc. Coisa que me tá querendo, o tá hope de nós rende não, da hasi e saki. Não como tá vista tá malo, absolutamente, para sombra a trobe, um pensamento de cada quem e nós temos que respeitar cada quem, na opinião. Lá nos bajo no próximo fragmento. Wat is uw naam? Tom Danko. Tom.
Mijn vraag aan jou is, wat betekent Pasen voor je? Als ik heel eerlijk ben, niet heel veel, want ik ben niet met een religie opgevoed als het ware. Dus als ik aan Pasen denk, dan denk ik eigenlijk gewoon eerder aan de paashaas als het ware. Dat is eigenlijk... En de paaseitjes en de paashaas. En paasontbijt natuurlijk. Maar wel gewoon een gezellige tijd hebben met je familie natuurlijk. Dus de gedeelte van de kerk, geloven, doe je niet aan mee? Nee, zo ben ik niet opgevoed. Oké, wat anders heb jij in plaats van geloof? Niet heel veel. Ik denk gewoon, ja, het is mij niet echt aangeleerd het geloven zijn als het ware. Dus ik ben gewoon opgegroeid met de gedachten van je moet gewoon in jezelf vertrouwen. Als je niet in jezelf vertrouwt, dan kan je ook niet heel veel ver komen. Oké, dus de gedeelte van naar de kerk met Jezus. Ik ben eerder, ik heb familie toevallig in Amerika die wel religieus is. Dus ik ben ook meerdere keren naar de kerk mee geweest, toevallig met kerst nog in Amerika. Dus nee, ik weet wel hoe het is om als het ware wel gewoon in de kerk te zitten. Dus dat heb ik sowieso wel meegekregen. Dus het gevoel om met die gedachte van Pasen, van wat in de Bijbel staat, die gevoel heb je niet? Nee, eigenlijk niet. Oké, het is duidelijk. Dankjewel. Sí, aqui na nós tem jong kumang basta jong. Tom, ato Tom tabisa ko no alanta den cas ko vida religioso, nada de misa, cultura seinan. Men pe pasen of paso resurrección no chiaramente nada pe. Esa sí te kiko te pasan, pero y no te hace nada con él, está más bien disfrutar de pasan come familia of amigo and that's it. Awel shonan assim nos posigi by riba e pergunta aqui. Kiko pasan? Pasco grande significa pabo. Awel, laga vosso commentario. Pasombra mi quer sa. Kiko posso nata pensa. Comparti con me. Ami lo contesta vosso commentario outro semana. Pasombra to un cos conosco tingo vai reflexionar riba je. Passo resurrección. Maneira hopi caso, hopi fiesta, abira hopi comercial. Anto e verdadeiro intenção de unificação, maneira de Páscoa grande, of Páscoa de 25 de dezembro, of qualquer outra fiesta. Tur a cambia vira puro comercial, sombra unificação mes, because não existia, of é bezig, maneira nós também no holandês, é bezig te verwateren. Dus laga-nos bang analisar e pensa orato riba isa aqui. Laga vosso comentário. Pasombra. Começa pica que sa. Então sim, nós está intercambiar ideia e logicamente respeitar outro na opinião. Vossa opinião. Bom, passa feliz dia de Páscoa Resurrecção. Até outra semana. Com Deus o poder. Tudo.